Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Everybody's talking at me. I don't hear words they're saying, only the echoes of my mind. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben me hier gast aan de tafel hier vanuit het Omroep Friesland Café. Hij had een enorme carrière intussen opgebouwd als acteur, regisseur. Had ook wel een hoorspeler meedoen. En ik denk dat hij heel grutsk is op een prachtige vaststelling die hij met zijn zoon nog 2 keer dwars wil. Misschien dat er nog eens een reprise opkomt. In ieder geval ben ik blij dat hij er is. Joop Wittermans, mooi dat is de best. Wout? Ja, graag jong. Ja. Best. Ja, best. Ja, best genoeg. Ja, nee, goed jong. Ja, en maar nog 2 keer spelen. Vader en zoon. En dan hebben we het 44 keer in. Ja, dat is dat weer mooi. Dat is weer heel mooi. Zo'n aantal. Op een gegeven moment is het ook wel clear of hing het dat per stuk af? Zo? Soms als ik bij voorstelling was, denk ik van nou is het wel goed. Maar dit is toch elke jongen eigenlijk wel oors. En dat komt ook omdat we een hele aparte chemie hebben. Behalve dat we collega's zijn, ben we hij en zoon. En kameraden. Dus het is echt de insteek van een jongen. Hoe we beide vielen, hoe die voorstelling verder rint. En dus wat dat ongeveer, kan we het nou wel 80 keer spelen, hè? Jawel. We beginnen weer weinig goed praten. Ik een beetje naar het verliezen zien. Ja. En natuurlijk ook naar de toekomst. Want er is intussen een zondiger. Ik ben een zondiger, ja, dus ja. Zit dan de agenda nog vol? Hoe werkt dat? Soms wel, ja. Soms als dan, want bij toneel is het altijd zo, en in theaterwereld, het komt altijd tegelijk. Dus dan hebben we niks. Het is nou de agenda is wiet. Hoe komt het? Hoe komt het? Dat weet vroeger dan vaak van hoe komt dit? Maar en dan ineens rent het weer vol en dan was we zeggen van nee, ik ken het. Soms dan vind je het spittig dat soms ja zijn haast, zien wat anders. Maar nee, ik dacht nou rest gewoon dat ik dingen krijg waar ik denk van nou nee, daar haak je nog meer aan, dan doe ik het ook niet. Had je die luxe altijd gewoon om kritisch te wezen? Ja en nee. Ja en nee. Ik had op een bepaald stuit toen dat we in de 90, eind 80, 90 jaren, toen kwamen de eerste bezuinigingen. Toen verloren ingreeptie bij het NNT, of bij de voorziening NNT. Dat verloren, er kwam een hele oor bewind. Die namen hun eigen meisje bij mij. En toen word ik freelance. En ja, dan komst wel op een bepaald... dat stinkt van... ja, jongens, je kan wel kritisch wezen. Want toen kwam ik in GTST. En dat wie in die tijd eigenlijk not dun. Nou, GTST, dat wie... Dat wordt nog wel een beetje saai. Ja, het wordt wat verloren, ja. Ja, het wordt verloren. Maar je nou onder acteursverhaal, hè? Want je... nou is een toneelspeler is blij dat er werk gaat. En dan hebben we nog GTST is of net. Nou, dat begon in die tijd al. En ik denk, ja... Als de herencultuur en de damescultuur op mijn beknibbelen, dan kijk ik voor principes af van nou dun. Maar zo werkt het vanzelf net. Maar ik nog breed op de planken komt. Zo je dat. En, Of je moet heel wat oors doen. Maar... Of je moet heel wat oors doen. En dus toen kreeg ik een aanbieding. Ik kreeg al een keer een aanbieding. Gewoon, toen zei ik nog nee. En toen kreeg ik een aanbieding via Harry Klooster. En om daar te komen en daar te spelen. Had ik zo wat in Ier spelen. Een prachtige titel. Ja, geweldig. Ik had me hier op laatst geen idee meer met de gang. Ik kwam met die man om zo'n horen. En hij snijdt niet onder de tekst wat nice jongen. Oh ja, zo'n horen erin en dan jongen zo'n horen er weer uit. En werd het dan verder ook gang. Hier is net zo'n vol idee van. Nee, maar het bent natuurlijk al je lage lijn en sommige rennen, soms wel jaren. Ja, en dat rent al je trouw elkaar heen.
Maar het wie Wat belevenis. ja, het wie leuk om te doen. En plezier gewoon. En ja, het wie ook goed regelen. Ja, bij Van Ende. Dat kan net door zeggen. Ik bedoel, wat je wij kwam, dat moest je zelf weten. Het woord niet van Moskou komen. Dat waren verder net verwoorden. Maar van Saint-Romain dat Saint-Romain jongens, wie het alles perfect regelen. Dus dat weer. En ik had er wel wat geleerd. Dus het is de hele dag de camera's. Dus de camera eerst, als die al eventueel gast, dat is dan wel voort. En het is natuurlijk oorspelen dan theater. Ja, televisie is sowieso oors. Televisie is volle meer situatie. En liedser. En liedser, en er was die kwarte situaties. Hè, wat voor scène dit? Oh, wat gebeurt in die scène? Wat is belangrijk? Wat gebeurt er met mij? Welke kant ging ik uit? Nou, dat mag dan even in kwart. Hè, dat gaat dan in 4 of 4 minuten. Heel goed. En toneel, dan had je een langere adem. En dan wist ik gewoon als het begint dat het energie verdelen moest. Want hoe zit het met goede tijden? Want ik bedoel, dat stier ik wel bekend van, ja, het moet al je snel. Het is een soort fabriek bijna. Ja. Want ik ga journalistiek in hele grutte films mij die in had. Ja. Is daar het verschil dan echt weer heel grut mee? Ja. Als het een film en wat die goed geproduceerd is, nou ja, dan gist heeg uit. Nou, neemt misschien 4 minuten, 7 minuten, 8 minuten op een dag op. En bij GTST neemt het in principe een hele aflevering in 1 dag op. En daar wordt oorzaak gang mensen, dan repeteren we. En Tiesje en Wensje mannen opnemen en Wensje met je weer repeteren en dan Thomas in vrede opnemen. Zo 2 sessies eigenlijk in de weekend. Ja. Maar dat repeteren stelde net zo volle voor je. Dat weer meer van doe je ster en dan was daar erin en daar erin. En was hoe ze spelen was, dat moest zelf maar weten. Wie net geen monologen van een jaloer, denk ik. Nee. En nee. Maar ja, het weer leuk. Hoe belangrijk is het achternijbezien van die carrière geweest? Want wie is er niet een bekende Nederlander? Ja, nou, daar was dan wel even nog wennen, dat is een bekende Nederlander. Want toen ik een week is 3-4 week in Aalsmeer, wie het mooi waren, ik wie een maand niet vrij, of tussen de middag, ik denk, ik ga even naar de strand. Ik riep naar de strand, ik denk, god, dan ik ren naar de strand. Ik denk, ga ik mijn gulpiep misschien, wat hij, wat ieder mij, wat iedereen, al die mensen af en dan rennen ze die eerst voorbij en dan vlak dat, en dan ineens, hé? Ja. Zocht. Ja, dat was toch wel even al wennen, ja. Maar terug GTST kwam ik wel weer in Vrouwvleugel. Had ik 2 seizoenen in zitten. Ja, het listje, er zit nog wat mooie grote naam bij. Ja, zeker. Zeer onder de indruk wat dat betreft. Ja, zeker. Ja, ik had echt een heel product in. Hoe je toeval is vregen waar steeds? Ja. Zondagskind in dat opzicht? Nee, ik ben geen zondagskind. Nee, ik ga... Maar het is wel, ik ga altijd wel pakt wat op me afkwam. Ik denk, komt het op me af, nou dan moet het zo wijzen en dan pak ik het. En dan verzin je ik wel eens even, maar nee. Ik ga onder eigen PR ga ik net zo volle dient. Daar ben ik net zo geschikt voor. Dat wil niet. Nee. Dus ik ben eigenlijk altijd van het ene in het oren rollen. Ik had nooit pland. Van, nou, dan word ik daar, ik ben daarheen, ik word daarheen. Met toneelschool zit ik op toneelschool en toen zie ik al een beetje, denk, ja, die gezelschap, maar dat ben een grote gezelschap, een heel grote mensen. Hoe handhaaf ik me daar? Maar ik ging naar wat liefste gezelschap, naar Wim Zomer en daar ga ik in werken. En dat weer wat beheinder, met wat minder mensen en wel heel hard werken hier. En op een gegeven moment, ja, ik had 2 hierbij geweest, ja. Maar dat is echt een mooie tijd, ja. Het is een beetje scorebordjournalistiek, maar ik die cv een beetje in Gruttelijn zegt. Het is wel een loyaal man geweest. Best nog steeds, denk ik, van, hij heeft vrij lang bij theater zitten. Vrij lang bij de noordelijke... Ja, ik ben wel loyaal, ja. Ik voel me op dat het redelijk lang en Ja. consequent bij die organisatie zit. Ja, klopt. Of is dat... Nou, Schat ik dat verkeerd in? ik denk dat is wel gelijk hast. Ja. Het was zo, als ik ergens mijn tosken inzet, dan jou ik net gauw op.
Dus ik vind dat ik in een gezelschap kwam toen bij de Noorderkompie, vond ik heel wichtig. Wie dat in de eerste? Dat weer het eerste gesubsidieerde gezelschap, ja. Ora et labora. Labora. Wie dat ik in de eerste... Dat werkt mijn eerste regie, ja. Ja, Ik bid en ik werk of zo? ja werk en bid. Oh, werk en bid, ja. Ja, werk en bid van Heijermans. Ja, dat is weer een mooie productie. Ja. Dat is hier wel een bijzondere productie. Dat weer dan bij de Noorderkompie, daar zit Robert Sobels. En die koer dan weer Tex Cruise, Frits Lambrechts en Rob van der Meeberg en die mensen. En die zeiden, maar dat is een Heijermans, maar dan willen we de ballades in gaan. En dan ging ik in mij. En op een gegeven moment toen zeiden we, zijn ze van, maar stond ik maar regisseren. Dus toen gaan we met Wim van der Meeberg, een broer van Rob van der Meeberg. En Frits Lambrechts, teksten schreeuwen. En dan hebben we er dus echt ballades tussen terug gemonteerd. Want je Oor het Labor is een soort schets van de armoe van Heijermans. Eer me skipper, eer me boer, eer me dit. En in die ballades konden we dan commentaar aan op het gebeuren. Hè? Hard is de winter, hard is dit, hard is het leven. Of hoe het geloof, of hoe het kapitaal. Dat soort, ja. Ja, dan weet ik nog wat... ben ik nog een ouder, ja, maar dan weet ik nog wat linkser in die tijd. Met de scherpe kantjes er wat aan. Ja, het is nog wel eens van... als het van ik ben 60 jaar, hè, dus als het van in 20 net communist wie is, dan wie is gek. En als het 1950 de communist wie is, dan ben ik gek. Dat is wel een mooi. Die horen we erin. Het week de tijd van... nou, in ieder geval mooie versjes. En we hebben mij Harry Nilsson. Ja. Waarom specifiek? Prachtig nummer trouwens. Maar waarom... Het zit in een film, Midnight Cowboy, wat in die tijd wel een beetje een cultfilm weer. En in de allereerste productie, dat weer bij Wim Zomer, dat begon met dit nummer. Dus de eerste keer dat ik dat betellen, 80 goen in de week. Maar ik weet dat dan stiek we in Enschede en dan speelden we van Squall en dan weer waren ze hem niet genoemd. Stien we dan voor de eerste groep joelende band. Ja, en dan, maar dan kwam dit nummer erin en dan wint ze al een heel eind erbij. Als Said Yes, dan krijg ik weer bellen of roekstabiliteit of zo. Ja, nou, bij Everybody's Talking, dan is ook die film met Dustin Hoffman. Maar ik dat beeld van Theater Concordia in Enschede. Ja, dat zo, het Sympathy for the Devil zit er ook tussen, maar dat komt in hele levens in. Ja. Dat roept om feesten en ja. Ja, dat had ook decennium wel een bepaald vinger op drukken. Ja. We beginnen Born to be Wild, heerlijk noemen, Steppenwolf. Ja. Wat denk je dan hoor? Feestjes, vrouwen, motors. Wist je een beetje rock'n'roll in die jeugd? Ja, wel wat, ja. Ja, maar motors net, maar verder wel, ja. Nee. Ja, en de film Midnight Cowboy, nee, Easy Rider. Easy Rider. Easy Rider, ja, dat weer natuurlijk de film, hè. Dennis Hopper en dat wie de acteur. The Man. The Man, ja. Ja, ik weet Dennis Hopper vond ik wel mooi, maar en Jack Nicholson, dat vond ik nog altijd een prachtige acteur. Amerikaanse acteurs, 4 voort, Hollywood. Ja. Maar toen beslist op een gegeven moment om de theaterwereld in te gaan, als acteur en als regisseur. Even jongens op een bank, even een onbewaakt moment. Als we eens droomt om Jack Nicholson te wijzen nog net. Of weer dat de 4 voort. Nou, als je jong bent, dan word je wereldberoemd worden. Ja, grenzeloos toch? Ja, toch? Hast dat echt gewoon? Ja, zeker, ja. Hast wel eens droomd over Hollywood? Nee. Safir ben ik nooit kamer. Limburg, wie al 4 genoeg. Ja, Limburg Festival, ik gewoon pikken op spelen. Ja. Maar dat weer een beetje... Ik wil dus mee horen, een beetje ver van je bedshow, terwijl het collega's binnen eigenlijk. Hè? Maar... Ja, maar dat leidt Safir voort. Ja, Joe Rutger, die kwam ik dan nog eens in. Ik heb met Rutger spelen, Rutger Hauer. Ja, Noordelijke Compagnie toch? Ja, regenmaker. Wie hij toen al echt zo'n grut niet in Nederland? Wie dat...
moest het nog Toen komen. moest het nog komen, ja. Toen Toen ziet dacht het- van alleen wie nog net uit. Nee, toen kwam correct... in die snorrie kwam er correct waar de Turks fruit maken. Ja. En toen kreeg de... Ja, dat wie van hem de. Ja, toen kreeg je de gooi. Ja. Wie dat Ja. in hem kreeg. Maar op het toneel wie er net extra bijzonder. Dat wil ik zeggen, wie dat in die kring al een beetje van, dat wordt hem. Nee. Het wie zijn filmische uitstraling die het docht. En dat just op het toneel net. Nee, het is een orenwereld, hè? Ja, dus het wordt grutter, hè. Daarom, ik kan wel in film spelen, maar ik voel mezelf net altijd zo'n geschikt filmacteur, omdat ik nogal bewegelijk ben in mijn gezicht. En op zo'n groot scherm, dan spat dat raar. Wilst het wat waarom houden, wat stiller, is vaak wat beter. Dat is wel een mooie karakterkop. Ja, dat wel. Dat heb ik altijd behoord. Ja. Ja, en dat wil ik wel zien en ik wil broekt. Ja, van der Ja. goede tijd. Voor de tijden, ja, vrouw Vleugel. Fort Alpha had ik 2 seizoenen in zitten. Ja. Dat vind ik heel leuk. Dat weer met die jongeren op die squallen. Ja, dat weer heel bijzonder. Maar dan dan maken we 10 minuten film of video op een dag. 10 minuten. En dan doen we dan de hele week, de hele dag mee aan de gang. Ja, Steppenwolf. Klassieker. Ze maken hem zeker nemen. Born to be Wild. Die op het muzieklistje van mijn gast van Joert. En Joop Wittemans. Het is altijd een ziektocht naar welke plaat wil. Welke... Ja. Bist u een enorme muziekliefhebber of is het meer behang? Ik ben net een enorme muziekliefhebber, maar er zijn wel bepaalde dingen die ik heel mooi vind. Maar ik wil klassiek. En Mozart vind ik heel mooi. En Beethoven. En Mahler is sommige dingen wel, sommige dingen net. Net te ingewikkeld, maar ja, daar hoor ik van. Maar ik Tex-Mex, Cajun. Ja, ik ben wat een allesvreter wat muziek omgeeft. Toen je jong was, ga je ook naar concerten, festivals? Ja, ik ben 2 keer, toen ik jong was, ben ik op het Stones concert geweest in Rai. In Amsterdam, dat we in 2022, hier in 2022. Dat is echt het moment, hè? Ja, dat was het moment, ja. En later ben ik met mijn dochter naar Arena, Bigger Bang, West. Dus dat was 2 keer. En ik ben een keer naar Grains geweest, naar de Birds. Dat was in de grote festivals. Kralingen ben ik net heen geweest en dat had ik nou altijd spijt van. Ik kan me iets bij voorstellen, ja. Ja. Ja, toch het Woodstock van Nederland. Ja, het moest ook van Nederland, hè? Ja, daar kan. Maar ja, toen zie ik op de toneelschool dat weekend over het West had. En toen we er later nog eens een keer een festival ergens op Veluwe, dat we een soort afterparty Kralingen, maar dat hebben we net zo vol. Een vage herinnering. Ervaren, ja. Want du bent opgegroeid in Burgum. Ja, Wie deed wat te dwaan in die tijd? niet. Helemaal niks. Nee. Snijden zal heel dal net. Nee. Dan weer snijden met die voetballen. Dat kon dan nog, want het voetbalterrein weer van de vereniging zelf, dus dat mocht. Of het mocht eigenlijk ook net. Maar dat wie de helft van het dorp het net meer. Nee, net meer eens. En op een bepaald tijd kwam er in de plaats de bioscoop. Dan weer de sneurt film. Nou, vaak meest western, John Wayne, oude Murphy en dat soort dingen. En toen dacht daar ging ik dan vaak heen. En toen dacht ik bij mezelf, ik moet zien dat ik hier in een organisatie kom. En dan kijk ik gratis naar die films. Dus ik was een leerling-operateur bij De Bruin. De Bruin uit de Westerijn. En dan moesten zien, 12 van die hele enorme projectors. Die moesten dan gewoon draaien. En dan moest de spoel dit en de spoel dat. Maar ja, dat was net gezellig vanzelf. Hè? Want ik moest heel jong. Ja, best op werk. Best op werk. Ja. En toen op een gegeven moment, toen hier een James Bond film. En dan hieß het actes. En dat weer 6 actes. Acte 1, 6 op de eerste. Acte 2 op de tweede. Dan kwamen er van die kruisjes op het beeld. Wist je wel? En dan moest die tweede on zwengelen. Eerst die spitskool onzetten. Moest oppassen dat ze blind waren. Dan draaien en dan kwamen er van die kruisjes op het beeld. En dan moest hem oerzetten. Dan ben je met een schuif
En dan kwam die oorprojector en moest het dan een beetje vloeiend in elkaar ook in. Nou, wie James Bond op een gegeven moment weer de tredacte. Ik krijg de tredacte onzet. Daar komt de bruinboppen. Good, you would us know. Ik zeg, wat? Nee, ja, die hier vent maar naar daar. Hier vent maar naar daar. Dus toen moest alles weer omzetten. Dus gauw de goeie op de eerste werd en de eerste werd op de oren en die weer op de oren. En toen weer omdraaien en dan werd het stuk weer omdraaien. Is de zaal vol? Ja, dus op een gegeven moment kwam er al commentaar uit de zaal van... Ja, maar dit gaan we als jongen. Dit gaan we als jongen. Maar dat is juist, of nee? Ja, nee. Nee? In die tijd net. Nee. Moest dat wat relativeren? Ja, nee, in die tijd net. Nee. Dat soort dingen zie Wat ik. hilarisch, hè? Ja, dat zie ik heel nauw mee. Nee. De ongerustheden en de serieusigheid is pas later kwam. Wie dankzij die film, dus het theater in Woest? Nee. Nee, toneel had een hele oren betjutting van mij. En daar had ik wel vaak over nagedacht. Zoals mem, die wie amateurspeelster. Die wie een hele goede gerenommeerde amateurspeelsters. Dus hij kwam wel spelen, maar die was er net, of die woer net. Die kwam in een streng gereformeerd milieu. Die zei, ja, ik heb toneel. Er zit me altijd wat in de nek. Die zit er gewoon vast in. Ja, maar ik hoort wel. En ik, weer als jonkje van 12, 13 jaar, moest ik om mijn schouders opereerd worden. Heel verhaal, heel overhaal. Maar in alle gevallen, ik kon net zo vol. Dus ik kon me net echt in die periode, en puber, pre-puber, is dat heel wichtig. Dan mag je onderskeren, dan mag je knokken, dan mag je vechten. Energie. Hormoon. En ik kon me daar nergens eigenlijk... Want er werd iedere keer van... Ja, dat doet het allemaal net met die schouders. Ja, weet je wel, dan krijg je dat gezeur van de grote mensen. En toen kwam ik te landen in het IBLOF-spel in Burg. En daar kon ik me wel onderskeren. Dat vernam ik op een gegeven moment. Dacht ik, hé, wacht even. Je krijgt waardering, je krijgt... Er gebeurt iets. Ja, er gebeurt iets. Je krijgt applaus. Dus dat weer voor mij... wichtig. Om dat te doen. En er weer nog een element zit erbij dat Usbeppe weer een vooruitstrevende liberale boerinnen, ex-boerinnen, en die hier televisie. En dan weer Thomas Dion altijd toneel op televisie. Ko van Dijk en Julien Schoenaerts en ik ging altijd naar Beppe, Thomas Dion, toneel op televisie. En dan zitten we met z'n beiden, Beppe en ik, naar de toneel te zien op televisie. Dat werd toen nog live ook zelfs. Zwart-wit. En Beppe hier televisie. En als enige in de straat is, zo wat daar. En dat zie ik vaak. En dat kwam er ook wel bij. En daar kwam dan de fantasie van... ik wil krijgen een beroemd worden als Ko van Dijk of Julien Schoenaerts. Dan krijg je dat romantische idee. En dat wordt natuurlijk ook wel gestimuleerd door het hier belooft. Bij die Shakespeare, bij Pater Piron. En toen kwam Janneke Soete, die in het theater, het Friese Toneelstichting weer toen nog, die zag mij in het 12e nacht van Shakespeare, 3 Koningenavond, en die tipte Piet C., want ze weer dwanden mij een Breit in de Moorn van Hugo Claus. En hier moesten ze die jongen nog casten, Thomas. En Sa badde het dat op een tijdje met je Piet C. voor de doorstier. En dan moest ik maar even praten en wat lezen. Altijd wel eens kijken weer. Ja, wees jongen, dat ik hier met hem goed instructies doen, net met bemoeien. Want men ben gek van toneel. Nou, ik heb allerhande koekjes en thee op tafel. Piet C, ja, want Piet C, dat weer wat. Dat wie wel even niet in die... Ja, zeker. Ja, precies. Ja, zeker. Dat weer net samen wat. Maar Piet en ik hier een heel redelijk oude klik. En dus dat weer samen gebeurd is, zei Piet, ja nee, dat gaan we dit over. En toen ben ik daarna ben ik naar de toneelschool gegaan. Arnhem? Arnhem, ja. Leidt dat van de Hoorn of toeval? Ja. Wie er niks in het noorden dan? Nee. Maastricht, Arnhem, Amsterdam. Nou, Amsterdam werd weer mee. Toen in die tijd een stapje te 4.
Dus ik denk, nou ja, dan maar Arnhem. Ja. Maar want het wie wordt je in die tijd. Ik was er die thuis net een bellen naar die squallen van mijn taallijke samendien. Dat die had ik in het café die in de telefoon zelf van het Rood Hert. Hè? Nou ja, en toen op een bepaald stuit. Koek dan een taallijke examen doen. Maar ja, dan ondanks dat hij met hem de bruggen van toneel houden, maar dat weer natuurlijk wel. Zuid helemaal. Die dacht van, nou, die jongen moet studeren, die moet dit en die moet dat. Toneelskwallen. Dus dat waren wat een geharren waren in het gezin. Maar ja, dan kwam Beppe langs. Ja, wie Beppe? Beppe roekte dan. Beppe weer de crisismanager? Ja, Beppe weer de crisismanager. En dan zei Beppe, ik moet maar eens even damwaarts. Ja, Burgmedam. Maar die viel dat dus ook om. Die viel er dat aan en die zei, en dat weer dan kwartswillig. Die zei, die jongen die moet een vak leren? Ja, maar een vak leren, ja. Nou, dan moet er een vak leren wat er nog doen had? Ja, maar dat weer wordt het mooiste. Dan moet er naar de toneelschool. Dan wist ik hem verder maar een goeie jong. Clear. Ja. Waar ik net mee op praat. Nee. Maar, maar de dooruit, neem ik aan. Ja. Dus Verhuisje, Verhuisje, de Arnhem, op Kemers in Arnhem. Ja, en niks ten nadeel van Burgum, mijn eigen route is het, maar dan naar Arnhem, dat is wel even... Dat weer een hele stapje. Ja. Ik kwam bij wijze van spreken op Klompkes. Nou ja, en ik nog zo'n stukje boeten, hè? Burgmedam is... Burgmedam, echt een aparte enclave, Een zeg maar. apart streekje wat. Streekje. Ja. Mee. Prachtig trouwens. Maar, Heel mooi, ja. Ja. Maar weer een leuke buurt, een mooie buurt, want er wennen van alles. Ja. Dus alles wat er de troon was. Maar ja, nee, jongen, ik kwam op bij wijze van spreken inderdaad Klompkes met een zwier Fries accent. Ja. Dat bij het samen zeggen alle leraren naar de spraakleraars van, Ja. kan je daar wat mee? Dit wordt wel een klusje. Ja, dit wordt een klusje. Ja, dat komt wel goed. Hoe hast je hun uitzoeken? Nou, we moesten toen nog een dag examen doen en dan moest een klassiek fragment, een moderne fragment, een gedicht en een improvisatie. Hier is het genoeg. Ja. Ik ga nog ik ga een stuk die bereid uit de morgen, dat koek dan met Piet mooi weer doen. Ik hier een gedicht van Slauerhof en daar had Jaap Maderveld mij toen mee op. Die had ik toen. Oh ja, die koe ik. Of die kennenleerd. Ik zei, was me helpen? Ja, nee, dat is niet goed. Want ik zei, ik hier hem zijn. Ik kreeg van hem een compliment over de bereid in de morgen. En dacht ik dat ook nee. Toen had ik denk, nou ja, toen kwam ik nog iets in. Dat ik zei, nou, ik wil wel bij de Noordercompagnie spelen. Dat lijkt mij wel leuk. Hij zei, nou, dat kan wel, maar dan ga je eerst naar de toneelschool. Dus... Oh, en toen bel ik hem op. Ik zei, nou ja, ik wil naar de toneelschool. Nou, toen had hij mij geholpen bij dat gedicht. En ik geloof dat het gedicht van Slauerhof... dat wel aardig insloeg daar bij de commissie. Ja, alleen in mijn gedichten kan ik wonen. Ja. Weer mooi tijd, hè? Studententijd. Het weer een heftige tijd. Het weer een hele mooie tijd. Maar zo, echt nog wat er badden... De pleurisbruts uit in die tijd, 68. Dus hippies, tomaat. Dolomina's. Cohn Bendit in Parijs. Studentenrevoltes. Dus de hele boel is die op zijn kop. Ja, Rusland, Amerika, En Cuba. Daar moest ik dan maar in mei. Dus ja, dat ging al je eerste bord natuurlijk. Het waren hier van de toneelschool. Waar ik wat depressief. Toen wie me al die te vol. Dan wie ik net enige, want dat waren er wel meer in de tweede klasse. Maar de crisis, wat je gaan we het gevoel voor de jeugd van nou had al die smartphones en computers die gaan één op één toegang tot de rest van de wereld. Ja. En de witballers zei van ja, dat wie verliezen, hier is het journaal en de krant, hier is er net zoveel les van, maar dat wie dus net zo. Nee. Doen Merkers wel degelijk de tiet op Ja, zeker. regel op een schouders mij dus. Ja, zeker. Ja, en dan er waren toneelscholen heel gezellig. Maar echt een nachtleven zelfs. En drinken en feesten. Nou ja, pubers.
pubers, ja. Dus, en dat wie ik zie voordeel, want dan weer we nachts kwamen we uit de kroeg en dan beginnen alle een sleutel van de squallen. Dus je kon er altijd in. Ja, dat weer mooi daar. En dan hier is het ideeën, hè. Dus jongens, nou, we gaan naar de bed, we gaan de squal in. Kostuumhockey, piano op het toneel en dan on the gong. Dat weer geweldig. Nou, die vrijheid, dat weer van mij natuurlijk echt helemaal nee. Of, ik zocht wel naar die vrijheid, maar het weer daar. Maar het weer echt heel intensief, heel bot al hier. Ja. Maar, en dus die tomaat kwam en nou, toen was er met de tomaten gegooid en toen kwam die hele reboelie. Had je wel eens bij een vaststelling zitten waar dat gebeurde? Nee, ik ben wel naar de vergadering geweest. Er is een grote vergadering geweest in Rotterdam in de Schouwburg en in Amsterdam in de Schouwburg. Beroemde vergadering in Amsterdam, daar was ik bij. Maar we hadden een directeur van een toneelskwallen, Ben Groenier. Ja. Een bronbeer. Brombeer, maar een geweldige kerel. En die zei van, nou is er straks elke 14 dagen in de Universiteitstheater in Amsterdam vergadering over de actie Tomaat. Over hoe het dan moet met het toneel. En over dit en hoe, nou, even, hoe het weet met de reboelie. We hebben natuurlijk Poolse landdagen. Maar goed, hij zei, daar moeten jullie heen, daar gaan jullie heen. We kregen een trein vergoeden, maar dan bleef het op hechten van de ontwikkelingen. Dus wij gaan bij een heel grote mensen van de squallen gaan we één keer die 14 dagen Mendion in Amsterdam. En dan maken we die vergaderingen mee. En dan ziet alles, 11 vol, weet ik dat het ziet. Ga ik altijd bewonderen dat ze daar altijd ziet. Mij het zootje anarchisten en nou ja, neem maar op. Hè? Ja. Is het zelf ook goed jongen van inhoud of Ja. Of wie is meer taskoger? Nou, ik wie wel het zoeken van de inhoud. Ik vernam wel ook wie wel het zoeken van dat de hiërarchie in het toneel in die tijd dat zal langzamerhand zijn tijd gaan. Ja, old school, hè? Ja. En, met keuzecommissies, denk ik nog. ja, zoals die kwam op het toneelschool en dan de eerste hier gang, de meeste helft gang er al weer aan, tweede hier gang er nog een helft aan. Dan bleef het 3, 4, 4 uur en die kregen dan echt een engagement bij een gezelschap. En dat engagement heb ik toen net, ik ben toen al met direct dwarsig een andere kant uitgegaan. Maar, nou, zo gang dat, ja. En dat weer natuurlijk. Ja. En ik kreeg keuzegeschiedenis. Nou, juffrouw Joosten, die weer conservatrice in Krullermuller. Hele lieve vrouw, waar ik protten van leerd. Van keus, hè. Want dat is echt belangrijk, hè. En dan moesten we eens voorstellen. Nou, ik zei, neem je net weer op, maar ik ben Joop Wittermans. En ik zei, wij komen van ver en we weten van niks. En ik zei, kunst, ik vind het mooi, ik vind het niet mooi. Maar verder kan ik er niks voor zeggen. Toen zei ze, dat is een heel mooi uitgangspunt. En zo langzaam... Ja, mooi. Mooie tijd. Ja. Ik zie die glimpje in de... Ja. Het is niet een belangrijke tijd, denk ik. Dan komt die puberteit waar je de wereld ontdekken. In dit geval via Arnhem, Amsterdam. Ja. Tomaten, acties, vergaderingen. Ja, het wie echt... Dus ja, dan kreeg ik contact met zo'n spraakleraar. Nou, daar ik voor een klik mee. En die zei, jongen, dat Fries accent... Ga je stem gaan we goed maken. En het Fries accent dat zit in je oren. Dat gaat uit je oren al in. Maar ja, en daar kom ik heel goed mee. Hoe dat wordt trouwens, dat Fries accent verkwijt. Nee. Want in goede tijden, slechte tijden of... Nee, nou, dat klinkt een beetje raar. Ja, het klinkt een beetje raar. En toen hiek het net meer, hè. Ik ga er een jaar of 10, denk ik, hoe die in 15... om het... net kwitterijtje, maar om... Nou ja, maar is het heel acceptabel. Maar als je op het toneelschool... Als er vanuit is dat al die APN wezen. Ja, maar toen ik op het toneelschool kwam, wie dat nog al je nog ouderwetse leraar, letter. In tweede trede kwam er en toch tomaat en toch de hele dag kwam er modernere malie en vrouwlie om uw les te gaan. Maar in het begin wie het... maar zo kan jij niet naast Anke van der Moer staan, hè? Ja, en ik zei, maar dat wil ik ook helemaal niet. Maar dat ging hoe het antwoord. Dat moest je wel willen dus. Verkeerd antwoord. Verkeerd antwoord. Ja.
Een mooie tijd. En misschien dit noemen er ik wel bij. Ik denk zeker in die beleving. De Rolling Stones. Een sympathie Ja. voor. Is dat een beetje het nummer wat die in hele leven al bij die is? of zo? Ja, dat komt altijd waarom. En dat is een live show. Maar horen we Ja, ik ga eens 2 keer live show. had iets bijzonders mee? Ja, hij is Stones. Ja. Wie het vroeger Beatles of Stones? Ik vind de Beatles ook heel mooi, hè? Ja. Maar je wint Hoe je Stones. dat in de rij? Want ik ken het echt al in het van zwart-wit beelden en legendarisch. Ja, legendarisch. Viel dat toen der Eccles, hè? Ja. Ik had mij maken in een soort roes. Het was zo vol. En ik weet dat ze begon te spelen en dan het publiek begon te bewegen. We stieren nog. En ik stier heel naar achteraan. En op een gegeven moment... Stiet voor, hoor. In een soort cirkel stiek ik vooraan. Ja. En op een gegeven moment stiek ik weer heel naar achteraan. Dat beweegt... Ja. Wie is bot rucht op de band? Ik weet dat ik mijn eerste grote concert... Ach, zeg ik, ACDC de eerste keer, Angus Young, we zullen, dan moest ik maar 4 minuten naar die man zien. Wat hierst toen op dat moment? Ik zei iets of wie het meer de happening? Het wie meer de happening en meer de muziek. Ja. Ik ben net echt een fan van Mick Jagger. Nee, dat ken hè? Dus Ja, niet nee. eens behebberd, Nee. nee. Held, die rent daarom. Nee. Dat net. Nee, helden had ik eigenlijk nooit zo bot gaan. Had wel eens een freeze moment hoor, dus denk nog Jockey en die ik heel wat bewonder je. Er komt Ja. heel erg voor als een hele nuchtere burger, inderdaad. Ja. Ja. Nee, ik geloof net als toen een Nee. Ja, nou ja. Zo. Dat is door een autoriteitsprobleem of weet ik wel hoe ze het nemen maar ik wil al heel iets. Hier ik al een wantrouwen in de grote mensen. En dat wantrouwen is er eigenlijk altijd in mezelf bleven. Altijd van ja, het zal wel. is dat een persoonlijke karaktertrek of is dat ook nog de woordpik in? Ik denk dat dat een woordpikken is. Ik denk dat dat... Waar bent toe om mij te vertellen wat te doen? Ja, precies. En hoesa. Ja, hoe zo? Ja, hoesa. En zo... In uw tijd, en in de 50 jaar op school, dan de grote mensen, die hebben machtsmiddelen om die aan te laten wat ze wonen. En dat werken bij mij net zo goed. Dus op een kleuterschool, Nuts Kleuterschool te Bergen, sluiten ze me ja, 2 keer opsluiten zitten in een koolhak vanwege Te dwaas. te dwaas of te dit of te dat. Maar Harm van Heensen, weet ik nog wel. En dat maakt op mij geen indruk. Dan dacht ik alleen maar van, belachelijk. Waar slaat dit op? Realiseer ik me achteraf. Ja, toen al. Dus. Toen al. En dan moest ik mijn fijne motoriek is net zo best, maar dan hingen we blokjes. En dan moesten die blokjes weer precies zijn in dwaske. En dan hing ik dat dwaske omgegooid. Maar dan kreeg die blokjes net weer precies in de dwaske. Moest ik nijbloeien. Maar snijden op kleuterskwallen. Omdat de blokjes net... Omdat de blokjes net. En dat wie in Gintie dat hij naar hem die bracht. En dan moest maar zien als het kaamst. En dan weet ik nog in Twitter om dan vervolgens die klachten even te... Van wat we nou hoort bijmaken. Ja, nee, maar en Boppe dat, de ouders, nou, is mem die, dat wie gewoon vellen, ja, dat is mem wie een woordpiek. Als het te bord ging, dan zei ze, is het echt, wie Jopie, is het echt gebeurd? Doe lieks net, hè? Nee, mem, ik lieg net. Dan zeker heen. Wever me al. Ja, die wezen ermee al, ja. Maar dan moest ze wel weten van, doe lieks net, hè? Ja. Vanaf we de Sympathy for the Devil afspelen. Die ouders zeggen op een gegeven moment, dat is toen, nou ja, concerten, de hippies. Ja. Wat vonden ze ervan? Hij is lang hier? Ja, schouder, hè. Ja. En wie dat Nou, probleem? Nee, dat... Hij is nogal christelijk. Hij is christelijk opvoeder, hij... En die had er niet eens een hippie-zoon in huis. Ja. Even gechargeerd, Ja, maar- jongens, hij die ziet in 12 jaar, die hier het geloof dan als zwart, maar hij heeft zijn hele leven mee omknakt. En met de vooroordelen. Je rijdt het nooit meer kwijt. Dat heeft hij nooit meer. Maar wie net zo'n probleem dat Lietse Joop de wereld ingang en mij lang hier en Nou, seconde niet. broek met brede piep met weet ik wat. Seconde niet nog. Nee. Maar er zijn ook wel dingen die zei ik dan maar net zien heid. Want zo, dan elke maand om 9 uur dan staan we in een balletstudio. Elke dag oorloren ballet soort. En in maillot, zwarte maillot. En staan we balletten dan. Ja. Nou, dat zei ik dan maar net zien Nee, heid. nee.
Nee, dat zal je op de dansmarieke worden. Nee, dat lijst Safir voor. Ja. Aan de andere kant is het wel weer zo dat hij en mem toch, dat kwam dan wat terug uit, naar de harmonie gaan in Ljout, naar de operette. Het wie net heel zwart-wit. Nee, het Fries lang operette. Ze zijn wel modern en frustrerend. Maar ze zullen wel net zo volle sympathie voor de devil gewoon had, denk ik. Nee, maar nou ja, hij die praktiseerde. Het is toch wel een noemer wat actueel ook net is, maar toch elke keer eens denkt van, hey, hoe staan we de nootje door? Kill the Tsar and his ministers, hè? Ja. En dan denk je, ja, en hij die toch daar ook wel hoe nee. En die hier wel ja, ik zie dwarsgebied vanzelf terwijl ik christelijk geloof. Maar goed, nee. Please allow me to introduce myself. Hij blijft fantastisch, sympathie voor de devil. Uit welk decennium als het zelf weer komst. Als je nog jong bent, de Rolling Stones die er altijd in als koek om het zo maar zo te drukken. Zeker, ik ben mijn gast van Joert. Joop Wittermans, acteur, regisseur, draait alweer een tijdje mee. En ja, of we toch goed generaties hebben. Je mag nog 12 gaan. Als het 44 vaststellingen die men in zo'n, Mats. Ja. In een soort, ja, het is haast een replay, want je mag jij erin. Ja, weet jij er niet. En toen wie hij nog relatief jong. Door wie hij 20. Ja, nou nog. Maar, 20. Ja. En nu is de 40er. Nou is de 40er. Maar waar toen speelde, toen begon hij toneel te spelen. Of hij woonde naar Dogo, en dat is een sectie van Squala. En jeugdwerkgarantieplannen en het hele spul. Maar meer blowen en drinken. Maar toen, en er zit woord in. En toen zei Matthijs Rumke, regisseur, van... Je moet maar zien twanen doen. Vader en zoon. En die had toen een stel skruwers uitnodigen. En toen hadden we de eerste vader en zoon maken. En dat weer echt een conflict. De conflict situatie van de zoon die niks wil. Ik zeg hier in de 60, 70, zo'n figuur. En hij die zei, ja, maar je moet dit en je moet studeren. Je moet toch eens wat met in leven en dit en dat. Wat wie daar echt van spelen? Want dan komt werkelijkheid en theater. Nee, Dan komt het wel heel dichtbij. Dat kwam heel dichtbij. Nee, dat kwam heel dichtbij. Want ik weet nog dat hij toen de Ruigoord ontruimd werd zo. Toen weer Mats net op de repetitie. Want die ziet vastboon onder een BM in Ruigoord. te protesteren. En toen kwam het even heel dichtbij. Want ik denk van... Ja, verdomme. Ik zei, het is een acteur, een collega. Die maakt de ethos. Arbeidsethos. Nou ja, Matthijs die zei direct Rumke van... hou jij nou maar gedijst. Ik ben nu even de vader straks. Als die morgen wel komt of vanmiddag. Maar Max die wordt zwarm, denk ik. Hoor. Ja, nou... ik maak hem wel zwarm. Maar ik hier direct wel bewondering voor. Ik weet er wel wat grutskop. Ik kon het wel nijvielen. Hij had ook een winter in Engeland zitten op Nine Ladies. Dat we een gebergte wat ze Agra woon van wij. Met Leisteen. En er zit een hele actiegroep Amerikaan, Engelse dingen. Nature Warriors. Die hadden de hele winter zitten in die grot. Om het zin te houden. En dat is hun slag. De Nine Ladies bestaan nog. En dat vind ik dan toch wel, daar heb ik bewondering voor. Chris, we horen wat hoop, want... Hoop, nou, mijn Mats, wie het... Toen hij jong weer, wat toch? Ik zit maar even persoonlijk, maar ik hier en hij is altijd mijn jonkie, wat het van die worden, maar ik weet het net. Nee, ik weet het net. Hier stond dat ik bij Mats of net? Nou, ik hier bij Mats altijd meer van... Kom wel, maar we weten ja, hij leeft dubbel, driedubbel en maar zien wat er te landen komt. Hij zit in een kraakbeweging en... maar ja, fan. Maar... Boswaarder gewoon natuurlijk. Maar intussen had hij een aardige carrière. Ja, hij weet nog zijn energie te kanaliseren. Hij weet nog broedt nog zijn energie om vooruit te komen. Wat had hij een acteur zijn opleiding meer? Hij had niks die als 16 is hij van Squala gekopt. Ingereens. En toen er via jeugdwerk garantieplan bij het Theater te Water te lonen kwam bij Just Vink. Daar had hij zijn eerste dingen spelen.
En toen zei op een gegeven moment Matthijs, je moet together wat doen. Zij is helemaal self-made. Ja. Maar die vaststelling bij die is dus echt voor qua carrière wel belangrijk voor hem. Ja, zeker. Ja, zeker. En hij speelt het heel goed. En, We weten een beetje klassieke botsing van hij ja. in het wol, lid meer of net? Ja, zeker. En dat weer hele heftige voorstelling. Echt fysiek. Echt knokken. En echt waar. En maar als je begon al dat mijn vrouw, de eerste repetitie in Arnhem, hield mijn vrouw mijn tas vol mee skin onderbroeken en vitaminepillen en dat soort dingen mee. Nou ja, daar zit hij dus helemaal net op de wacht. Ja, maar je bedoelt mem en je bedoelt hij. Zo begon het. En dan hij zakken dan een nacht terug en dit en dat. Ik wil eens zeggen, maar bij hem weer toen nog heftig. En dan speelde men toch, ik weet niet wat er nou in de kop had, maar omdat dan hij en zoon wist, dan sjost me gewoon even aan, even privé, dat merkte ik niet in. En van, wat doen we? Doen we nou wat van jongen? Doen we je best? Of hoe zit het? En dan ben je toch even heid. Maar we speelden in Haarlem en we hadden hier vergadering in West en weet ik wat, ik hier er ook gewoon. En ik ben aan het spelen en ik vernam het wel. Toen zei mijn jongen van, wat gaan we doen, pa? Gaan we nog acteren of wordt er niks van? En toen dacht ik bij mezelf, joh, nou ben ik hij daar. Nou ben we collega's. Ja, op een gegeven moment was het inhellen. Ja, we staan hellen. En nou is dit een nice team. Maar... Ja. Want en dat wie echt de generatie, deze voorstelling gaat meer over hoe vinden we elkaar nog, hoe gaan we met de deel of net, hoe gaan we om met onze emoties in onze leeftijd. Daar gaat dit meer over, omdat het conflict is er net zo wat meer. Tussen u tenminste net in die generaties. Nee, want toen naamst aan het begin van de toer neemt ze hem kameraad. Ja. En zoon en collega, maar vooral de kameraad. Ja, kameraad, ja. Je praat ik overal over. Er had geen taboes tussen u. Nee. Dat is een beetje klassieke, de hij dus, de vader die een beetje mijmert waarom ons hier is of net. Ja, de laatste jaren, zeker de laatste 10 jaar of zo, ja. Van, nou, dan krijg je, als er op een gegeven moment op de leeftijd komt dat is vies dat het eindig is, hè, dan zei ze van, ja, maar er komt nog net meer, nog een, dan begin je toch naar te denken van, hoe ga ik het dienen? Hoe is het gang? Ga ik er alles uithalen? Nou, nee, ik ga net En past die rol misschien wel juist. Ja, dat zit hier dus echt in. Zie je dat ik een beetje in die vaststelling die mij Freek Sminkdien is, veteraan? Ja. Op zich totaal verschillende stukken, maar ook daarin een protte waarom blikken. Ja, zeker. Maar dan vanuit een perspectief. Perspectief. Gevoel misschien wel. Ja, gevoel hetzelfde. Ja. Dus ja. Is dat leuk, dat soort rollen? Ja. Het kan niet confronteren met de werkelijkheid, hè? Dat is van... Dit zit heel dicht bij de werkelijkheid, wat Mats en ik doen. Veteraan, dat is meer een skreun stik. Hè? Echt skreun. Mooi skreun. Toch bouken. En in een veteraan voelen Freek en ik elkaar echt in het spelen. Echt in het elkaar. Ja, in het spelen. Het bal gooien en vangen, zeg maar zeggen. Ja. Daar komt het dan op deel. Maar kijk, met die zoon, elkaars blik vangen. Ja. Wat wordt het, Joert? Ja. Timing. Ja. Dan neem het hele rietje maar op. Ja, en maar dat wie ik heel mooi skreun trouwens, hè, veteraan. Ik voel hem heel mooi stik. Ik ben precies spelen. En dit stuk, want er zitten verschillende screws achter, hè? Ja, dit stuk wie zij, het vorige wie een zo'n screws. Nu ben er 6. En dat, die doen al in een brokje? Die leveren gewoon A2 met teksten, met dialogen, met dingen. En eigen bewijs spreken. Gooien we dat zo op de tafel, staat hier dit leidt. En dan beginnen we van, nou, wij beginnen. Dat is net een goed begin. Nee, dat is en zo langzaam bouwen we stukje voor stukje als Lego-steentjes
bouw de tekst en de voorstelling. Ja, maar ik dacht, zij schreeuwers, ik ben zij verschillende stijlen. Absoluut. Absoluut. Maar Maar bij opzet, ja. En uw taak is dan om dan toch met twee personages die teksten te spelen. Nou, wie er op twee schreeuwers die toen ze de voorstelling zeggen, totaal over verwachtingspatroon heen. En die dachten van, oh, we zoeken 6 verschillendheid naar zo'n. 6 mogelijkheden. Zakken. Maar wij brengen het volle meer waarom naar uzelf staat. Van hoe gaan wij ermee om? Hoe zitten wij hier nou in uw gevoel? Als hij het en zo. Ja. maar zo wonderlijk, de werkelijkheid in het theater. En, Ja, en toch is het altijd wel goed te skiën. De andere kant is dat wel dingen in inkomst in theater, dat is mijn repetities vooral. Dat is even denkt, oei, zit het zo? Of gebeurt er nou dit? Ik weet nog dat ik dat die echt een stuk van Bouke. Bouke schreeuwt altijd vrij dichtbij me. Bouke Oldenhof. Bouke Oldenhof. Ja. En dat wie mij Let Ropping. Ja. Speelt die koster, die koster van het Tjerken. En ik scharrel op het toneel om en ik dier word. En ik denk, dit is uw zijt. Ik ben uw zijt. Ik zeg gewoon de bewegingen van mijn jerm en zichzelf, mijn motoriek weer. En dat is toch wel even als je denkt, oeps. Biekenveld. Ja. Ja, wel even. Want dan komt mijn verhoudingen, de heidzoon, de hele. Dat komt dan al even naar boppen. En ja, zo heb ik al je tragedies in je leven. En dan wordt het vaak dat het in een toneelstuk mij diezelfde soort tragedie te krijgen haast. En dan kan je zeggen van Ken Broeke. Ja, tuurlijk, dat broekje dan ik wel, maar het is echt wel confronterend vaak. Ik wil, soms was er net zo vrolijk van. Van spelen wel, gelukkig, want dat doet nog steeds. Ja, spelen vind ik leuk. Het spelen op zich, repeteren, wow, vind ik wel leuk, maar net ik ben wel een beetje Die volle zaal. ja, een beetje op. Gedien wat losgeeft en huppa, en nou de beuker in. Ja, dat want het vergaderen en het culturele gesodemieten eromheen. Oh god, man, ik had er wel om mij dingen. Maar daar begin ik net meer hoor. Nou, dat maak ik toch? Ja, zeker. Zeker. Ja. Het had geen enkele zin, vergadering. Ja, dat vies in mij een medestander. Dat zeker, ja. Mooie theatervoorstelling, mensen. En ik wat mooie programma's. Daar heb je net mij meer, hoor. Ja. Nog 2 te gaan. En dan? Wat zit er in de agenda? Of lekker leeg? Nou is het behoorlijk leeg. Vind je dat noffelijk? Ja. Ja, dat vind ik wel. Zwijgen om een mooie wereld. Ja, mooie wereld. Ja, Dus zeker. de bosken in. Boskerin. Man, ik verveel me eigenlijk nooit. Nee, dat vind ik veel goed. Maar aan de andere kant, ik ben net te lang achter de geraniums. Want dat zit wel eens, te lang tussen zit niet weer het wouwen spant. Maar je net haar. Nee, maar je net aan, nee. Maar Vrouw nog actief? ja, ik ben deze voorstelling, december, had ik behoorlijk grote dingen die filmmaker. En de shit wordt op stapel voor takken mij niet. Maar daar kan ik nog verder niks op zeggen, want dat moet nog screuren. Nou, dat is Helemaal leeg is de agenda net. Nee. En die vrouw, is die nog... Nee, die werkt het net meer, maar die met muziek doende en dat soort dingen. Die komt er daar en ik wil terug. Ja hoor, jazeker. Wat Joop Marcenoon, anders wordt bij de kop hard. Ja, hij mag net te lang tussen zijn. Wordt die heel Ja, vervelend. ja. Nou, en dat zei mijn dochter dan ook. En dan zit ze elkaar rond te zeggen. Ja, zei mijn dochter. Kijk, Joop moet je aanzetten. Want het is, als ik medel jou, dan ben je ook ben ik del. En dan is het uit. Dan ben ik uit. Boek, dit, gedachten, 4 voort. En dan soms moet ze me er even bij hellen. Van, wat willen we? Wat doen we? Doen we nog wat? Of hoe zit het? Ja. Ik vond het mooi dat ze wist. Ik neem heel even een afscheid van die. Maar we draaien nog hier een plaat. En dus had ik ook mij de voorstelling. Werd nog 12 voorkomen dus. Ja.
Vader en zoon. Ja. Harmonie overigens. Wanneer is die vaststelling? Die is 8 december in Harmonie. En dat is een uitstelde vaststelling, want die zoenen dat nog voor de corona zoen we dat spelen en dat is toen het trokken en die gaat nog hol terug. Otis Gibbs. Otis Gibbs. Wat besluit je hem de vaststelling? Ik mij ook? Ja, ik Otis Gibbs, een vriend van mij die zei van Otis Gibbs komt in Burgum in Keyhole. Kent Otis Gibbs? Ik zei nee. Nou, Amerikaan of singer-songwriter. Oh. En daar ben ik met hem heen geweest. En daar had ik Rinto die hier het mij organiseert. Ja, de tattoo artist die had een tatoeageshop in Burma, organiseerde ik snel aan concerten. Ja, organiseert. Hij zit in wat vroeger Versie Wartel werden. Want mijn Beppe werd het 10 uur. Wat Rinto nou een tattoo shop had. En Het lege wij. legen wij. Ja. En nou, dus ja. Zo. Dank u wel. Ja. I remember 2 weeks in Nova Scotia. How we'd walked on the beach almost every day. With a boot full of sand on our way to nowhere. Never knowing what would wash up out of sea. You found a stop.